De eerste die ik naar voren wil halen is Geert Tichelaar. Geef me even een applausje. En Geert, dan doe je het even in het Fries en dan zet ik het even oer van de meeste migraines en Drenthe. Ik doe het even in het Fries en dan vertaal ik het voor de mensen uit Groningen en Drenthe. En als er tussendoor ook Fries wordt gesproken en u verstaat het niet, kijk even iemand aan die er Fries uitziet. Die wil u vast helpen met, om te vertellen wat het om gaat. Geert, du hast beelden uitzocht van kamperen. Vertel eens waarom. Nou ja, dat is eigenlijk heel goed bij tafel, want ik doe even snuip in het Fries Filmarchief. En toen had ik maar gewoon, omdat ik nog krijg in Haaswijn, Harlingen, had ik maar gewoon Harlingen intypt. En toen kwamen er al die kampeerbeelden en toen kwam er wat een idee naar voren, weet ik wel wat bekoelen. Juist, nou wat gebeurde er? Hij werd gevraagd om hier aan mee te doen. Woont tegenwoordig in Harlingen en typte in de zoekmachine van het Fries Filmarchief in Harlingen. En wonder boven wonder kwamen er allemaal beelden van kamperen. En dat is eigenlijk de reden geweest dat hij dat heeft uitgezocht. Maar doe bent zelf ook een hele beste kampeerder, hè? Ik toch het wel dus ja. Want waar gaat de volgende fietstocht heen? Denemarken. Denemarken alweer? Ja, alweer, ja. Ja, dat is een traditie. Ja, Geert is een vervent fietser. En als je op de fiets bent, kampeer je natuurlijk. Dus hij heeft ook wel iets met kamperen. En Geert, hoe wie het nou om steeds maar beelden, externe beelden, om de slag te gaan in steeds van steeds maar de beelden die Stine Holle hast? Ja, nou dat is wel een leuke uitdaging eigenlijk. Dat doe je meestal net. Ik schreeuw dan wel eens voor een bepaald thema of dan een opdracht of zo. Dus dan had ik al wat naar richtlijnen. Maar nou ja, wat ik al zei, het idee van een gedicht kwam ook al heel gauw op. En nou ja, dat past al wel heel mooi in mijn optiek. Ik vroeg even hoe het is om nu met beelden van buiten te werken in plaats van met beelden die zeg maar van binnen uitkomen als dichter. Nou eigenlijk zegt hij, zodra ik die beelden zag kwam er eigenlijk al een gedicht. Dus we gaan luisteren en kijken. Dames en heren, Geert Tichelaar. Waar zei dat hartstikke maar weg? Wie stoert net die zei dat de teleurgang van het mensdom uiteenzette troch de volle vrije tijd. Maar sjoch nou eens goed naar het scherm boppemie. Sjoch nou eens goed. Waar school de nuddel in mem de vrouw ter jappelskielen voor de tinten? Waar school het kweer in het kielien van een jongen met sandaal? Wat had het ondergingen van het mensdom daar nou eens bij te krijgen? Ik zis alles. Nou wil ik net zoer, cynisch allermeest, maar ken een mens op het laatst oors. Sjoch nou eens goed. Dit keer net naar het scherm boppemie, maar naar jouzelfs. Wij zitten hier noffelijk en best bij een oor, wils boeten de wraad raast, om net als een uitenoor valt. Beelden als deze binnen goed uw vat te houden, om te zien dat kneutergiet en bargelijkens weerde hebben, om us van het domme te houden dat het alle jaren goed beteren zal. Is het zo? Alle jaren net altijd een gingen, hebben hegere machten dus net troch zwier waar en rampen laat. Maar wat als harren de tijd en als zoon troch de vingers gliedert, om er eens een oud cliché van stal te heljen. Sjoch nou eens goed. Binnen beelden als deze oors net goed om van de ontpoppende kut te houden, van poppen die op het punt staan eruit te ploppen. Oorzoen ik jou, doch schotten dadelijks veromkroepen. Om eens de wraad die bielk het net zo raar in een tintje op skilge, maar een peukje op een lippen. En die levenman hield dit net te filmen en al kist hem soms shitten van zijn onnozele rotkop om net hield dit net geniezen te maken van de lens. Maar mensen, doe nou even, sjoch nou eens goed en denk nou eens naai. Het valt wat daar had ik me al aan voor. Het ingriezen zwurk dat waait wel oer, zodat het anders altijd een oerwaait is als we jongens in de tentje kroepen nog een keer jerings checken. Morgen is de werkdag, kroepen we uit de canvas limoer om als naïef ben de wraad te ontdekken. Houd de rits dicht, blijf zitten en sjoch nog eens goed naar binnen en denk nog eens naar om boeten. Bid van mijn pad, vlok van mijn pad, slaan van mijn pad, maar daarna dochter dan even en maait ze de beelden te weerhiet. Alright.
Geert Tichelaar, dankjewel. Een mooi gedicht.